Dames en heren, goedemorgen, bon dia. Vandaag doet het Hof uitspraak in twee zaken die betrekking hebben op het huwelijk tussen twee personen van hetzelfde geslacht. Het betreft een Arubaanse zaak en een Curaçaose zaak. Het zijn twee vonnissen. Wij zitten hier in Curaçao. Er is een live videoverbinding met een openbare zittingszaal in Aruba. We doen dus tegelijkertijd uitspraak in Aruba en in Curaçao. Op deze zitting zal ik de voornaamste overwegingen van het Hof uitspreken. Ik zal de vonnissen niet helemaal voorlezen. En na afloop van de zitting zullen de uitspraken in hun geheel te raadplegen zijn op rechtspraak.nl. De twee uitspraken zijn grotendeels gelijkluidend, maar er zijn ook een paar verschillen. En de verschillen zijn er omdat de staatsregeling van Aruba anders is dan die van Curaçao. En ook omdat de landsverordeningen waarin het huwelijk geregeld is, het burgerlijk wetboek, in die twee landen van het Koninkrijk een beetje anders zijn. En er is ook nog een verschil in verband met het geregistreerd partnerschap. En ik begin met de Arubaanse uitspraak. Dat is Fundación Orgullo Aruba en twee vrouwen met als gemachtigde meester Wever tegen het land Aruba met als gemachtigde meester Jansen. In die zaak is het hoger beroep gericht tegen het vonnis van het gerecht in eerste aanleg van Aruba van 27 mei 2020. In de wet van Aruba is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Er bestaat thans geen voornemen van de wetgever om het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht. Sinds 1 september 2021 bestaat wel het geregistreerd partnerschap, zowel voor personen van verschillend geslacht als voor personen van gelijk geslacht. En de Fundación vraagt de rechter om te bewerkstelligen dat het huwelijk wordt opengesteld voor personen van gelijk geslacht. En als dat niet kan, vorderingen in verband met geregistreerd partnerschap. In Nederland is het huwelijk voor personen van gelijk geslacht opengesteld in 2001. En voordat het zover was, is geprobeerd de rechter ertoe te bewegen om het huwelijk daar ook open te stellen voor personen van gelijk geslacht. En dat is toen in Nederland niet gelukt. In 1990 oordeelde de Hoge Raad dat dat niet kon. Sindsdien zijn er ontwikkelingen in de wereld geweest. Onder meer heeft de United States Supreme Court in Obergefell het huwelijk voor personen van gelijk geslacht opengesteld voor alle staten in de Verenigde Staten. En ook voor de territories zoals Puerto Rico en de Amerikaanse Maagdeneilanden. In het Caribisch gebied verder natuurlijk Bonaire, Sint-Eustatius en Saba. En ook in de Franse overzeese departementen en de regio's. En op Cuba bestaat dus het huwelijk voor personen van gelijk geslacht. Nou, de Fundación wil dat dat hier ook zou moeten kunnen, in Aruba dan. En dat doen ze door te toetsen aan twee dingen. Ten eerste aan mensenrechtenverdragen, waarvan de belangrijkste is het Europese Verdrag voor de Rechten van de Mens en de Fundamentele Vrijheden. Dat is de eerste toets. En de tweede is toetsing aan de staatsregeling van Aruba. En we gaan eerst kijken naar de toetsing aan het Europese Verdrag van de Rechten van de Mens. En dan stuiten we op artikel 12 van dat verdrag, want daar staat: Men and women of marriageable age have the right to marry, enzovoorts. En daar staat men and women. En daarvan heeft het Europese Hof van de Rechten van de Mens in 2010 uitspraak gedaan in de zaak Schalk en Kopf tegen Oostenrijk. En toen heeft het Europese Hof van de Rechten van de Mens gezegd dat dat artikel waarin staat men and women, dat je dat zo moet uitleggen dat daarmee niet het huwelijk wordt opengesteld voor personen van een gelijk geslacht. Want in dat artikel is het traditionele huwelijk verankerd tussen personen van verschillend geslacht. Nou heeft het EVRM niet alleen artikel 12, maar ook artikel 8, het recht op privéleven, en artikel 14, het discriminatieverbod. En dan zou je misschien kunnen zeggen dat op die artikelen toch een recht op huwelijk voor personen van gelijk geslacht bestaat. Maar in diezelfde uitspraak, Schalk en Kopf, heeft het Europese Hof gezegd dat dat niet zo is. Je moet namelijk het Europese verdrag in samenhang bekijken als één geheel. En als in artikel 12 dus het huwelijk voor verschillend geslacht is verankerd, dan kun je niet volgens het Europese Hof artikel 8 en 14 zo uitleggen dat het toch ook open staat voor personen van gelijk geslacht. Dat was in 2010. Daarna zijn er diverse pogingen geweest om het Europese Hof op andere gedachten te brengen, maar dat is nooit gelukt. Er zijn uitspraken uit 2014, 2015, 2016 en 2017. En het Europese Hof heeft steeds gezegd dat
een land waarin het homohuwelijk niet is toegestaan, dat dat niet in strijd is met de EVRM. Dan zou je de vraag kunnen stellen, mag een nationale rechter, zoals nu de Arubaanse rechter, verder gaan dan het Europese Hof bij de uitleg van het EVRM? Maar het antwoord is, dat mag niet. De Nederlandse rechter is gebonden aan de grondwet en de Arubaanse rechter is indirect ook gebonden aan de grondwet. En via die weg heeft de Hoge Raad het zo uitgelegd dat de Nederlandse rechter en ook de Arubaanse rechter dus niet verder mag gaan dan het Europese Hof van de Rechten van de Mens bij het uitleggen van het EVRM. En dat betekent dus dat toetsing aan het EVRM er niet toe leidt dat het homohuwelijk kan worden opengesteld in Aruba. Dat is het EVRM. Daarnaast heb je nog een ander internationaal verdrag, het Internationaal Verdrag voor de Burgerlijke Rechten en de Politieke Rechten. Dat is iets breder dan het EVRM, maar de structuur en de artikelen zijn min of meer hetzelfde. Dus ook toetsing aan dat verdrag werkt niet. Dat is toetsing aan het EVRM. Nu komt toetsing aan de staatsregeling van Aruba, want dat kan ook. Sinds 1986 staat in de staatsregeling van Aruba dat je kunt toetsen aan de klassieke grondrechten. Dat staat in artikel 1:22. En die klassieke grondrechten, onder meer staat in artikel 1:1 een discriminatieverbod en artikel 1:16 een recht op bescherming van het privéleven. En wat de staatsregeling niet heeft is een artikel, zoals artikel 12 EVRM, waarin het traditionele huwelijk voor verschillend geslacht is verankerd. Dus dat is een verschil. Nou, als de rechter gaat toetsen aan de staatsregeling, dan moet de rechter terughoudend zijn. En wat is de toets dan? Eerst moet je kijken of het gelijke gevallen zijn, dan kijken of er een verschillende behandeling is en vervolgens of er een rechtvaardiging is voor die verschillende behandeling. Nou, het begin van die toets is gemakkelijk. Twee mannen of twee vrouwen die willen trouwen, die bevinden zich in een vergelijkbare situatie als een man en een vrouw die willen trouwen, dus gelijke gevallen. Is er verschil in behandeling? Nou, dat is nog makkelijker, ja, want mensen van verschillend geslacht kunnen wel met elkaar trouwen en van gelijk geslacht niet. En dan komt waar het om gaat, is daar rechtvaardiging voor. En dan heeft het Europese Hof van de Rechten van de Mens, en in dat opzicht moeten wij dat ook volgen, gezegd dat als het gaat over seksuele gerichtheid, dat er dan bijzonder overtuigende en gewichtige redenen moeten bestaan om het verschil in behandeling te kunnen rechtvaardigen. En zijn die er nou? Nou, dan gaan we hier even een aantal argumenten af. Het traditionele huwelijk tussen man en vrouw gaat al eeuwen terug. In al die eeuwen is het huwelijk tussen personen van gelijk geslacht nooit ingevoerd geweest in Aruba. Dus je zou kunnen zeggen, de traditie is een argument. Maar hierin ziet het Hof geen rechtvaardiging voor verschil in behandeling. Uit de enkele omstandigheid dat een bepaald fenomeen al lang bestaat, kan niet worden afgeleid of dat fenomeen goed of niet goed is. Iedereen kan wel iets bedenken wat al heel lang bestaat en wat toch niet goed is. En andersom geldt dat als een bepaald fenomeen nog niet bestaat, zoals huwelijk voor personen van gelijk geslacht, wil dat nog niet zeggen dat invoering daarvan goed of niet goed zou zijn. En in ieder geval zou het openstellen van huwelijk voor personen van gelijk geslacht niet betekenen dat het huwelijk voor personen van verschillend geslacht wordt afgeschaft. Verder is het zo dat het instituut van het huwelijk in de loop van de tijden meermalen sterk is veranderd, in diverse opzichten. Bijvoorbeeld, vroeger was het een arrangement door de ouders, waar de aanstaande echtgenoten weinig over te vertellen hebben. En nu is het gebaseerd op de vrije wil van de aanstaande echtgenoten. Dat is een belangrijk verschil. En bijvoorbeeld, vroeger was het een instituut dat gedomineerd werd door de getrouwde man die alles te vertellen had in het huwelijk, tot nu een instituut waarin de getrouwde man en de getrouwde vrouw gelijke rechten hebben. Dus ook in dat opzicht is het instituut veranderd. Kan niet worden gezegd dat die veranderingen het instituut hebben verzwakt. Het is gewoon aan de tijd aangepast. Ook tegenwoordig wordt het huwelijk als instituut in de samenleving ervaren als een sterk instituut, ondanks die veranderingen. Of misschien dankzij die veranderingen. Dus de vrees dat door openstelling van huwelijk voor personen van gelijk geslacht het instituut zou verzwakken, is objectief niet gerechtvaardigd, oordeelt het Hof. Nu is het wel zo dat paren van gelijk geslacht, die kunnen de rechtsgevolgen van het huwelijk nu al benaderen. Ze kunnen bijvoorbeeld een samenlevingscontract sluiten. Ze kunnen testamenten sluiten waarin het erop lijkt. En ze kunnen verzekeringen afsluiten die ook de rechtsgevolgen van het huwelijk benaderen. Maar ook dat rechtvaardigt het verschil in behandeling niet. Veel rechtsgevolgen van het huwelijk kunnen niet contractueel worden bereikt. Kunnen niet worden bereikt in contracten. Dat geldt voor gevolgen in het burgerlijk wetboek, in het belastingrecht,
in het sociale verzekeringsrecht en in het bewijsrecht. Het huwelijk biedt ook in veel meer opzichten stabiliteit dan zo'n samenlevingscontract. En in de rechtspraak van het Europese Hof van de Rechten van de Mens is ook uitgemaakt dat een contractuele lappendeken niet gelijkwaardig is aan het huwelijk. Verder het volgende argument. Het huwelijk heeft een intrinsieke waarde, een symbolische waarde, een emotionele waarde voor veel mensen. Die waarde staat los van de rechtsgevolgen en die waarde stijgt uit boven het samenlevingscontract en ook boven het geregistreerd partnerschap. Als personen willen trouwen met iemand van hetzelfde geslacht en als dat dan niet mag, dan wordt hun het recht ontzegd om deel te hebben aan dit instituut van het huwelijk en aan alle waarden die daaraan verbonden zijn. Zij kunnen dan niet de huwelijkse staat verwerven. En bovendien kunnen zij dan niet trouwen met de persoon van hun keuze. Daarmee worden zij getroffen in een belangrijk, ingrijpend, persoonlijk en vaak diep doorvoeld belang. Daartegenover staat het belang van degenen die menen dat de waarde van het huwelijk als instituut wordt aangetast als het wordt opengesteld voor personen van gelijk geslacht. Die mening kan ook voor hun belangrijk, ingrijpend, persoonlijk en diep doorvoeld zijn. Sommigen menen zelfs dat de waarde van hun eigen huwelijk erdoor zou worden aangetast. Hoezeer het Hof daar ook oog voor heeft, het belang van degenen die willen trouwen met de persoon van hun keus, maar dat niet kunnen om de enkele reden dat die persoon van hetzelfde geslacht is, weegt voor het Hof zwaarder. De bezwaren van tegenstanders van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht hebben in veel gevallen een godsdienstig fundament. De vrijheid van godsdienst is ook belangrijk en moet ook gewaarborgd worden. Maar de vrijheid van godsdienst gaat in een democratische rechtsstaat niet zo ver dat men de eigen godsdienstige normen en waarden kan opleggen aan een ander. En tegenstanders van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht worden ook niet beroofd van hun recht om te trouwen met de persoon van hun keuze. Personen van gelijk geslacht kunnen niet biologisch samen kinderen krijgen, maar dat is geen voldoende sterk argument tegen het openstellen van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht. Het huwelijk is niet gekoppeld aan voortplanting. Er zijn ook paren van verschillend geslacht die geen kinderen willen of kunnen krijgen. Een huwelijk tussen personen van gelijk geslacht hoeft ook geen afstammingsrechtelijke gevolgen te hebben. En ook voor het ouderlijk gezag hoeven er geen gevolgen te zijn. Is de meerderheid van de bevolking van Aruba tegen openstelling van het huwelijk? Dat is niet goed onderzocht, het staat helemaal niet vast en in elk geval is het niet beslissend. Zoals gezegd, er moeten bijzonder overtuigende en gewichtige redenen bestaan om het verschil in behandeling te kunnen rechtvaardigen. En die zijn er niet. Het Hof komt dus tot de conclusie dat er niet voldoende argumenten zijn voor de rechtvaardiging van de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht. In ieder geval ontbreekt de proportionaliteit. Dus die uitsluiting levert discriminatie op als bedoeld in artikel 1.1 van de staatsregeling van Aruba. De volgende vraag is of de rechter hier wel over mag beslissen. Is dit niet aan de wetgever? Dat is de vraag naar de rechtsvormende taak van de rechter. Het Hof heeft daarover nagedacht. Het Hof acht het niet buiten zijn rechtsvormende taak gelegen om in deze zaak het huwelijk open te stellen voor de personen van gelijk geslacht. Er is sprake van een rechtstekort. Die wetgever heeft het rechtstekort in stand gelaten. Het bestaat al geruime tijd. In Nederland heeft de wetgever al 20 jaar geleden het huwelijk opengesteld voor personen van gelijk geslacht. En ook in andere landen, zoals de Verenigde Staten, heeft de rechter ingegrepen. En het Hof heeft in Aruba al vaker gebruik moeten maken van zijn rechtsvormende taak. En blijkens de ervaringen in Nederland en in het buitenland hoeft niet te worden gevreesd voor rechtsonzekerheid. De ingreep van de rechter is technisch niet gecompliceerd. Het huwelijk is immers al uitvoerig geregeld. Aanpassing van de wetgeving van Aruba is slechts minimaal nodig. De wijze waarop het huwelijk moet worden opengesteld voor personen van gelijk geslacht is niet afhankelijk van verder te maken keuze van politieke aard. Dan een opmerking over adoptie. Adoptie komt weinig voor, maar het verdient aparte aandacht omdat er een kind bij betrokken is. Het Hof acht het niet wenselijk dat dit vonnis van rechtswege zou meebrengen dat ook adoptie openstaat voor twee personen van gelijk geslacht. Daar is verdere discussie over nodig. Het Hof zal daarom in het dictum van dit vonnis bepalen dat het geen gevolg heeft voor adoptie van kinderen door echtparen van gelijk geslacht. Dus, het Hof zal het huwelijk openstellen voor personen van gelijk geslacht met uitzondering van adoptie. En hoe gaat dat precies? In artikel 1.31 lid 1 van het burgerlijk wetboek is het leeftijdsartikel in Aruba. Een huwelijk wordt alleen aangegaan tussen een man en een vrouw die beide de leeftijd van 18 jaar hebben bereikt. Dat moet anders gelezen worden, namelijk als om een huwelijk te mogen aangaan moet een persoon de leeftijd van 18 jaar hebben bereikt. Dus man en vrouw is eruit gehaald.
Het monogamieartikel 133. De man kan tegelijkertijd slechts met één vrouw en de vrouw slechts met één man door het huwelijk verbonden zijn. Geldt nog steeds, maar het geslacht moet eruit, dus het wordt seksenneutraal. Een persoon kan tegelijkertijd slechts met één andere persoon door het huwelijk verbonden zijn. Dan heb je artikel 124 BW. Het Hof zal ingevolge dat artikel de ambtenaar van de burgerlijke stand van Aruba opdragen om mee te werken aan het aangaan van een huwelijk tussen personen van gelijk geslacht door het opmaken van een akte van huwelijksaangifte en van een huwelijksakte. Dan is er ook een vordering van het Hof dat het Hof een verklaring van recht geeft dat het land onrechtmatig heeft gehandeld. Dat wordt afgewezen. Het land moet enige tijd gegund worden om de wetgeving aan te passen. En de vorderingen die betrekking hebben op het geregistreerd partnerschap, die kunnen buiten behandeling blijven, want die waren ingesteld voor het geval dat we het huwelijk voor personen van gelijk geslacht niet zouden openstellen, en dat doen we wel. Dus die vorderingen zijn niet aan de orde. Het Hof zal wel bepalen dat de verklaringen voor recht en het bevel aan de ambtenaar geen rechtskracht krijgen voordat dit vonnis in kracht van gewijs is gegaan. En wat betekent dat? Dat betekent dat paren van gelijk geslacht niet meteen morgen in Aruba zullen kunnen trouwen, maar dat eerst afgewacht moet worden of er cassatieberoep wordt ingesteld en zo ja, moet ook de uitkomst van het cassatieberoep worden afgewacht. Het is namelijk wenselijk dat eerst gebeurt, want natuurlijk is de Hoge Raad in Den Haag de hoogste rechter van Aruba. En bovendien, als het zo zou zijn dat in de tussentijd al personen van gelijk geslacht zouden zijn gehuwd, en als de Hoge Raad zegt dat dat niet had mogen worden opengesteld, zouden die huwelijken nietig moeten worden verklaard. Dat is onwenselijk. Dus de beslissing luidt: het Hof vernietigt het vonnis waarvan beroep en opnieuw rechtdoende verklaart voor recht dat in Aruba een huwelijk kan worden aangegaan door twee personen van verschillend of van gelijk geslacht. Met dien verstande dat dit vonnis geen consequenties heeft voor de mogelijkheid voor echtparen van gelijk geslacht om tezamen een verzoek te doen een kind te adopteren, of voor de mogelijkheid voor een echtgenoot om adoptie van het kind van de andere echtgenoot van gelijk geslacht te verzoeken. Het Hof verklaart voor recht uit artikel 31 lid 1 en artikel 33 van boek 1 van het Burgerlijk Wetboek van Aruba wegens onverenigbaarheid met de staatsregeling van Aruba geen toepassing vinden, voor zover door die toepassing het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Het Hof beveelt de ambtenaar van de burgerlijke stand om mee te werken aan het aangaan van een huwelijk door twee personen van gelijk geslacht door het opmaken van een akte van huwelijksaangifte en een huwelijksakte. En bepaalt dat de verklaringen voor recht en het bevel aan de ambtenaar geen rechtskracht krijgen voordat dit vonnis in kracht van gewijs is gegaan, voordat het land in de kosten verklaart de proceskosten uitvoerbaar bij voorraad. Dit was het Arubaanse vonnis. Het Hof gaat nu verder met het Curaçaose vonnis. Dat is de stichting Human Rights Caribbean Foundation en twee vrouwen, gemachtigde meesters Wever en Murray, tegen het land Curaçao, gemachtigde meesters Peterson en da Costa Gomez. Hier is Human Rights in hoger beroep gekomen van een uitspraak van het gerecht in eerste aanleg van Curaçao van 13 september 2021. En het land heeft ook appel ingesteld, zowel incidenteel appel als zelfstandig appel. Nou, wat is de stand van de wetgeving in Curaçao? In de wetgeving van Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Artikel 30 van boek 1 van het Burgerlijk Wetboek zegt namelijk: het huwelijk kan slechts bestaan tussen een man en een vrouw. En het geregistreerd partnerschap bestaat niet in de wetgeving van Curaçao. En in Curaçao zijn er ook geen voornemens van de wetgever om het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht en ook niet om het geregistreerd partnerschap in te voeren. Nou, het Hof toetst weer eerst aan het EVRM en op dezelfde gronden als in het Arubaanse vonnis komt het Hof tot het oordeel dat deze regeling niet in strijd is met het EVRM, met het Europese Verdrag van de Rechten van de Mens. Maar het Hof voegt daar een oordeel aan toe over het geregistreerd partnerschap, want in Curaçao kent dat niet, Aruba wel. Het Europese Hof van de Rechten van de Mens erkent voor personen van gelijk geslacht een aanspraak op een vorm van geregistreerd partnerschap. Het is dus verplicht volgens het Europese Hof van de Rechten van de Mens om zo'n vorm van geregistreerd partnerschap te hebben. De staat heeft een positieve verplichting om dat in te voeren. Dat voert voort uit artikel 8 van het EVRM. En dat blijkt uit uitspraken van het Europese Hof uit 2015, 2017 en 2021. In Curaçao is het geregistreerd partnerschap niet wettelijk geregeld. Daarom schendt het Koninkrijk, wat Curaçao betreft, die positieve verplichting die ik net noemde om een vorm van geregistreerd partnerschap te introduceren. En binnen het Koninkrijk der Nederlanden is het land Curaçao die verplichting schendt. En dan is in de eerste plaats de wetgever van dat land aan zet.
Vervolgens gaan we kijken naar toetsing aan de staatsregeling van Curaçao. De staatsregeling van Curaçao is een beetje anders dan die van Aruba. Is ook jonger, is natuurlijk uit 2010. Maar ook de staatsregeling van Curaçao kent toetsing aan de klassieke grondrechten. Dat staat in artikel 101 van de staatsregeling van Curaçao. En de staatsregeling van Curaçao heeft ook een discriminatieverbod in artikel 3 en een recht op privéleven in artikel 12. En verder heeft de staatsregeling van Curaçao, net als die van Aruba, niet een bepaling waarin het traditionele huwelijk tussen personen van verschillend geslacht is verankerd. Dus de structuur is hetzelfde in dit opzicht als die van Aruba. Is de uitsluiting van personen van gelijk geslacht van de huwelijk dan in strijd met het discriminatieverbod in de staatsregeling van Curaçao? Het antwoord is ja, op dezelfde gronden en met dezelfde argumenten als in de Arubaanse vonnis. Daarnaast is de schending van artikel 8 in verband met het ontbreken van geregistreerd partnerschap ook een schending van de staatsregeling van Curaçao, namelijk artikel 12 van de staatsregeling over persoonlijke levenssfeer. Maar het Hof ziet geen mogelijkheid voor de rechter om een geregistreerd partnerschap in te voeren. Want het is niet duidelijk welke wettelijke bepaling dan buiten toepassing zou moeten worden gelaten. En dat is ook een wat grotere rechtsvormende taak. Want het gaat er dan niet alleen over dat een instituut dat al bestaat, zoals het huwelijk, wordt uitgebreid, wordt opengesteld. Maar er zou een heel nieuw instituut moeten worden ingevoerd en dat doet het Hof dus niet. Op dezelfde gronden als in het Arubaanse vonnis zegt het Hof ook voor Curaçao dat het niet buiten zijn rechtsvormende taak ligt om het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in te voeren. En op dezelfde gronden wordt adoptie erbuiten gelaten. Hoe gaat het dan wetstechnisch? In artikel 30 lid 1 van boek 1, het huwelijk kan slechts bestaan tussen een man en een vrouw, is in strijd met de staatsregeling en moet helemaal buiten toepassing blijven. Het monogamie-artikel 133, net als in Aruba, die moet seksenneutraal worden gelezen. Namelijk een persoon kan slechts tegelijkertijd met één andere persoon door het huwelijk verbonden zijn. En ook net als in Aruba zal het Hof de ambtenaar van de burgerlijke stand die bevelen geven die ik al heb genoemd. En ook hier wordt de verklaring voor recht dat het land onrechtmatig heeft gehandeld afgewezen. En ook komt het Hof hier niet toe aan de vorderingen over het geregistreerd partnerschap. En ook hier geldt uitgestelde rechtskracht, dus het kan pas in werking treden als er cassatie is ingesteld of als de Hoge Raad zich erover heeft uitgesproken. Dus hoe luidt de beslissing? Het Hof vernietigt hier ook het vonnis van beroep, verklaart voor recht dat in Curaçao een huwelijk kan worden aangegaan door twee personen van verschillend of van gelijk geslacht, met die verstande dat dit vonnis geen consequenties heeft, kort gezegd voor adoptie. Verklaart voor recht dat artikel 30 en artikel 33 van boek 1 buiten toepassing moeten blijven wegens onverenigbaarheid van de staatsregeling van Curaçao, voor zover daardoor het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten, beveelt de ambtenaar van de burgerlijke stand om mee te werken, bepaalt dat die verklaringen voor recht en het bevel aan de ambtenaar geen recht zal krijgen voordat het vonnis in kracht van gewijs is gegaan, voordat het land in de kosten verklaart de proceskostenvordering uitvoerbaar bij voorraad. Dames en heren, samengevat oordeelt het Hof als volgt. In de wetgeving van Aruba en Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Uit rechtspraak van het Europese Hof van de Rechten van de Mens volgt dat die stand van zaken geen schending van het Europees Verdrag van de Rechten van de Mens oplevert. Cruciaal daarbij is dat het EVRM een bepaling kent waarmee het traditionele huwelijk tussen personen van verschillend geslacht is verankerd. De staatsregelingen van Aruba en Curaçao kennen die bepaling echter niet. Zij kennen wel het discriminatieverbod. Het Hof komt tot de conclusie dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en dus onverenigbaar is met de staatsregelingen. En daarom verklaart het Hof voor recht dat bepalingen uit de wetgeving van Curaçao en Aruba geen toepassing vinden voor zover daardoor het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Verder merkt het Hof op dat in Curaçao het EVRM wordt geschonden en de staatsregeling wordt geschonden doordat er geen geregistreerd partnerschap is ingevoerd. De uitspraken van vandaag hebben geen gevolgen voor de wettelijke regeling van adoptie en verder moet worden afgewacht of partijen in cassatie gaan en zo ja, hoe de Hoge Raad erover zal oordelen. Dames en heren, dit waren de twee uitspraken. De zitting wordt geschorst.